Beste kijkers, welkom bij het programma van deze week. Het eerste onderwerp gaat over de voedselbank in Vaals. En daarna een item uit de serie Koetje door het Krijtland met Henk Kroeze. En als laatste gaan we op bezoek bij de leerlingen van 3 en 4 VMBO van het Sofianum uit Nieswiller. En nu dan ons eerste onderwerp, de voedselbank. Vragen als, is een voedselbank wel echt nodig in deze regio? En wie komt er in aanmerking voor deze voedselpakketten, worden hierin beantwoord. Welkom beste kijker van Omroep Krijtland. Net weer van mij gewenst uit voor een uitzending van het programma Krijtland Culinair. Zo wie er weet is het helaas nodig in Nederland dat lu gebruik maken van de voedselbank. Zo gaan we ook evolts nu een uitgiftepunt krijgen van de voedselbank Limburg. Ik wil daar u een kijkje laten nemen. Wat gebeurt er bij die voedselbank? Wie heeft dat in zijn werk? Waar halen de lui het ijzer vandaan die het niet zo breed hangt? Kijk met me mee. Ja, ik zit hier aan de deur met de Harry en het Hanny. De Harry en het Hanny zijn de pap en de mam van de voedselbank. En die twee jongens doen ze beetje proberen uit te leiden, die voedselbank. Wie is het ontstaan? Wie zijn die twee heidsereid komen? Hanny. Het is een groot bedrijf, een geweldig pand. Vertel me eens, wie zo duur in die voedselbank terecht komen, alle twee? Nou, eigenlijk was het heel gemakkelijk. Ik was op een gegeven moment aan het werk. Ik had een fulltime baan in de timmerindustrie. En Harry was thuis bij de kindertjes. Op een gegeven moment werd ik ontslagen. En dan val je eigenlijk in het gat van, hé, wat doe ik hier? Ja, ieder van ons was eigenlijk nog te jong om echt thuis te blijven zitten. En had nog veel te veel energie om de hele dag niks te doen. Wij hielpen altijd al mensen om ons heen, met van alles en nog wat. Met eten, met spulletjes. Wij zijn zelf echt fanatieke rommelmarktgangers. Dus wij hebben daar ook wat dat betreft een heel groot netwerk. Dus je helpt hem aan dingen wat ze nodig houden? Ja, als het even kon, altijd konden ze bij ons wel terecht voor. Ja, en we halen je die spullen vandaan en wie erheen wordt nog? Ja, zo in het rommelmarktcircuit, als we iets nodig hadden en we vroegen op de rommelmarkt van, goh, ik ben daarna op zoek, dan ja, iemand had het wel altijd. Ik had zelf 3 kinderen thuis en wij kregen toen al van mensen voedsel toegeschoven. Wat eigenlijk ook alweer een overschot voor ons was. En dat deelden we ook alweer uit aan mensen om ons heen met grote gezinnen. Op een gegeven moment zagen we ook heel duidelijk dat mensen die al langere tijd een uitkering van de sociale dienst hadden, grote gezinnen hadden, werkeloosheid, dat daar armoede was. En dat die blij waren met een brood en wat groenten en wat aardappelen. En ja goed, zoals ik vroeger zelf vaak door mijn buren geholpen werd toen onze situatie ook heel nijpend was. Met wat eten wat over was. Of ja, ik heb dat gekocht, maar ik maak het deze week niet meer op. Wil je het hebben? Wil je het hebben? Op die manier zijn we eigenlijk altijd bezig geweest met het soort voedselbank. Dus, wanneer ik het goed begreep, had er het zelf ook niet zo makkelijk gehad. Dus daar kende ik geweldig inleven in die lui, wat nu die voedselbank nodig had. Ja, ik denk dat iedereen wel een keer een periode heeft van dat het moeilijk gaat. En laten we heel eerlijk zijn, als ik nu terugkijk op mijn leven, dan zijn dat wel de mooiste periodes van mijn leven geweest. Dat je elk dubbeltje 3 keer om moest draaien. En dat je blij was als je van iemand wat kreeg, want dan had je daar weer wat aan uitgespaard. En dat is ook wat wij heel dankbaar vasthouden, die momenten. Van het geven aan iemand. Het onvoorwaardelijk aan iemand iets geven zonder een tegenprestatie daarvoor te verwachten. Ja. Dat geeft ons gewoon een heerlijk gevoel. Maar dus in die thuissituatie, en dan denk ik, wanneer ze daarmee bezig bent, dat spreekt zich ook rond. De lui wezen van, door bij Hanny, en dat kan verzeret, dat kring verjet, dan werd dat thuis toch al jouw te kling, had ik zo het idee. Ja, dat ging heel hard. Buiten dat op dat moment ook speelde dat er de opkomst was van de voedselbanken. Ja. En wij hebben op een gegeven moment naar het programma Goedemorgen Nederland zitten kijken. Daar was de voedselbank in Rotterdam erop. En toen hebben we elkaar eigenlijk alleen maar aangekeken met het idee van, wauw, dat hebben we in Limburg helemaal niet. Wij gaan een voedselbank beginnen. En ja, toen was het eigenlijk het ei heel snel gelegd, want van 5 gezinnen die we hielpen, hadden we er in no time 10. En van 10 waren het er in no time 20. En dat zat allemaal bij ons thuis in de woonkamer. En ook de voedselvoorraad stond in de woonkamer. Want ik had geen opslag in een garage. Het was sowieso winter. En met 40 gezinnen hebben we dus besloten om uit de woonkamer weg te gaan. Want ja, dat was niet gezellig meer. En inmiddels hadden we dus een stichting opgericht en een bestuur gevormd. Moeten oprichten, dat is in Nederland is dat. Oké. Ja, kijk, zo gauw als er geld begint binnen te komen van derden, dat bedoeld is. Dan moet dat allemaal geregeld zijn.
je moet het allemaal compleet en overzichtelijk houden. En dat is ook wat wij willen. We willen gewoon transparant werken. Elke cent, elke euro die binnenkomt, wordt puur gebruikt voor de voedselbank. En ja, vanaf dat moment hebben we dus ook echt wel een hele grote vlucht gemaakt. We zaten in no time op 200 gezinnen die een voedselpakket kregen. Maar dan zegt u, heem is het te klein worden. Wat je ze dat doen? Moest ze ergens gaan huren? Moest ze dat dan huren van die eigen geld? Of wie gaat dat dan? Door eigenlijk het werken van onze ex-voorzitter, die is gaan lobbyen. Daar hebben we van een garagebedrijf een oude garage mogen in gebruik nemen. En daar zijn we uitgestart. Toen zijn we dus naar de Landgraaf gekomen en met behulp van de Kiwanis, afdeling Landgraaf, hebben we een pand kunnen krijgen en voor een heel sappel prijsje kunnen huren op de Edisonstraat. Wieveel gezinnen doet er nu voorzien van voedsel of van andere goeden? Wieveel hadden er op het moment? Nou, wij proberen te stabiliseren op 500 gezinnen. 500 gezinnen, ja. Maar ik heb een wachtlijst die dus, ja, ik vermoed tegen december weer 200 mensen gaat bevatten. Oh, van ja. En het is triest dat je mensen moet afwijzen omdat je gewoon niet genoeg voedsel hebt. Ja. En voedsel is toch en blijft bij ons ook de eerste prioriteit. We zijn een voedselbank. Ja, en weet je ook, stel nu, ik ga je geld en mij het slecht, wie gaat dat in zijn werking? Wie kom ik terecht bij die voedselbank? Wie kan ik überhaupt terecht komen? Kan die gederingen bellen en zeggen van, nou Hanny, ik ga je geld, Harry, kan er mij het geven? Of gaat dat via instanties? Vertel ons het over. Ja, dat is een landelijke criteria en dat hebben we gerekend wordt naar inkomsten min vaste lasten. En onze criteria is in principe nog een oude criteria, want zolang als wij een wachtlijst hebben, kunnen we die criteria ook niet verhogen. En dan, het komt er eigenlijk op neer dat één persoon alleen minder dan 150 euro per maand te besteden heeft voor voedsel. En ja, wij roepen dan wel, het is voor voedsel, maar daar hoort ook een keer een buskaartje bij. Die gaat er een keer op zijn schoenen laten maken. Dat moet allemaal van die 150 euro. En ja, dan kom je neer op een 35 euro per week wat iemand heeft. Ja, en reken zelf uit, als je daarmee naar de winkel gaat, dan kom je dus niet ver. Nee. Nu stel nou, ik denk van, ik ga weinig geld. Wie kom ik in dat circuit? Moet ik mij bij de gemeente melden? Of moet ik meteen mij bij u melden? Wie gaat dat in zijn werk? Of die instanties waar ik dan ben, wenn ik bijvoorbeeld bijstand aan, die zeggen automatisch van, du hast recht op voedsel van de voedselbank. Of wie gaat dat nu? Nou, ik denk dat in eerste instantie het belangrijkste is dat mensen realiseren dat ze hulp nodig hebben. Want in Nederland wachten de mensen vaak veel te lang met de hulp aan te vragen. Iedere instantie kan een aanvraag indienen bij de voedselbank. Dus dan moet je heel ruim denken. Een maatschappelijk of een gezinsverzorgster die thuis komt bij een gezin, die constateert dat daar toch niet meer iedere dag gekookt wordt, die kan een aanmelding doen. Een bejaardenverzorgster die bij mensen thuis komt, die constateert dat er toch niet gekookt wordt vandaag, die kan een aanvraag doen. De mensen van de sociale dienst kunnen een aanvraag Maar die aanvraag kunt direct bij u tweeën terecht. Die aanvraag komt dus in eerste instantie bij mij op de computer terecht of via de post binnen. Ja. En mensen moeten bij de aanvraag ook gelijk bewijsmateriaal inleveren. Dus een briefje waarop staat wat hun inkomen is, waar hun vaste lasten op staan. Dus dat werd wel allemaal gecontroleerd. Niet alleen wordt het op dat moment gecontroleerd. Maar dat is toe dan, Dat doe ik. Ja. Onze controle vindt ook nog een keer per half jaar plaats. Oké. Mensen kunnen maximaal 3 jaar gebruik maken van de voedselbank. En in die 3 jaar worden ze dus per half jaar gecontroleerd. En wordt dus een pasje verlengd voor het volgende half jaar. En waarom is dat maar 3 jaar? Waarom is dat eigenlijk? Wie komen ze daar aan? Dus eigenlijk is het in eerste instantie een keer gelijk getrokken met de WSNP. Die duurt 3 jaar. Ja. Maar we zijn er dus nu achter dat de aanvraag voor de WSNP ook al vaak 3 jaar duurt. Nu is het vaak zo dat als mensen dus de WSNP hebben uitgesproken, dat hun leefgeld boven onze criteria komt. Vertel even voor de kijker wat dat betekent. De wettelijke schuldsanering is de WSNP. Oké. Eigenlijk een faillietverklaring voor het gezin. Niet meer in staat hun lasten te betalen. Ja. Het is een keiharde maatregel. Het gezin wordt dan op dat moment ook best op heel krap leefgeld gezet. Ja. Maar het voordeel is, houden ze het de 3 jaar vol, houden zich de 3 jaar aan de afspraken, dan zijn ze na 3 jaar schuldenvrij en kunnen in principe dan weer met een schone lei beginnen. Maar waarom is nu dat criteria 3 jaar? Stel nu, ik bedoel, er zijn je ook andere redenen waarom dat ze geen geld heeft. En na 3 jaar hast ze ja daar ook nog te weinig geld en honger. Wie gaat het daar? Weet je, we na 3 jaar gezegd van stop, die 3 jaar zijn om, nu kies je niks meer.
Ja, dat klopt inderdaad. Want wij hebben eigenlijk de criteria en wij draaien, Han en ik draaien dan al 10 jaar. En voor 10 jaar terug heeft de Nibud die regel uitgevonden van 3 jaar. En dan moet je schuldenvrij kunnen zijn. Dus dan verwijs ik ook naar het WSNP gebeuren en de schuldsaneringen, noem maar op. Nou, die criteria handhaaft Voedselbank in Nederland nog altijd. Nu stel nu na die 3 jaar ben ik niet schuldenvrij, kom ik dan nooit meer in aanmerking? Of kan ik er nooit, dan moet ik daar wel even wachten en kan dan toch weer een aanvraag doen? Nou, in principe gaat er een jaar overheen. Want wij moeten natuurlijk wel ook mensen blijven helpen die nog nooit geholpen zijn. Ja. En wij zelf hebben ook het besef dat je mensen niet afhankelijk moet maken van een voedselbank. Ja. Als mensen in 3 jaar tijd niet Door de hulp niet er zelf oesten komen. Ja. Kijk, wat wij proberen te doen is de mensen dus te ondersteunen. Ja. Niet afhankelijk maken. Niet afhankelijk te maken. En mensen proberen te helpen de weg te vinden in de wirrewar van de oplossingen. Ja. Wat heel sterk werkt is dat wij ook de mensen bij elkaar brengen. Op onze uitdeelpanden, dus waar wij de voedselpakketten naartoe brengen, in de plaatsen waar de mensen ze komen ophalen, ontvangen wij de mensen in een woonkamer met een kopje koffie en even gezellig bij elkaar zitten. Want de experts op het gebied van de armoede, dat zijn de mensen zelf. Ja, natuurlijk. Iemand die nog aan het begin staat van werkverlies, inkomstenverlies, rekeningen die niet betaald worden, die krijgt advies van iemand die dat al gehad heeft. Ja. En bijvoorbeeld, haar moeder komt huilend binnen van, er stond me gisteren een deurwaarder aan de deur. Nou, het is een ervaring, een hele nare ervaring vaak. Het is ook het besef van, potverdorie, nu gaat het echt mis. En dan zegt de ander, meid, joh, dat heb ik ook gehad, die periode. Ja. Het is vervelend, maar het gaat voorbij en daar worden regelingen voor getroffen en daar kom je wel weer uit. Kijk, mensen zitten vaak in zo'n bodemloze put en hebben ook al heel vaak aangeklopt bij hulpverlening en zijn daardoor teleurgesteld, want het werkt allemaal niet zo snel. Het werkt allemaal niet zoals ze het zelf zouden willen. En dan vinden ze bij ons toch de troost in het feit dat het andere mensen ook overkomen is. Dat is al een heel stapje voorwaarts. En dat mensen zich niet hoeven te schamen, want ze zijn niet de enigste die in de problemen zitten. In principe, 70% van onze klanten zit in de schuldsanering. Ja. En de weg naar de schuldsanering toe, dat is helaas een lijdensweg. Ja. En daar ontkom je dus niet aan. Daar komt je niet aan. Maar wat ik vind het natuurlijk interessant om mij te zien, mede het feit dat voor een Vals een uitgiftepunt aan, want ik hou zo gaat van, we gaan de Vals een voedselbank, dat lees het ook in het Valser Weekblad en in de kranten, en wie ik dan toe hij bellet en zei van, ik wil eens scheren kijken, en meneer Vals had geen voedselbank, Vals had een uitgiftepunt. Ja. Dus zodoende ben ik ook bij u terecht komen. En wat dan voor ons en voor de kijker met name ook erg belangrijk is van, wie komt er nu aan die goederen voor die voedselbank? Nou, de grootste stroom goederen komt eigenlijk rechtstreeks uit bedrijven. En dan moet je denken aan producten die overgeproduceerd zijn. Een bedrijf maakt natuurlijk altijd meer als dat die verkoopt, voor het geval dat er iets fout gaat. Als er dan niks fout gaat, dan blijft er wat over. En dat komt dan naar de voedselbank. En daar zijn we dus heel blij mee. Maar doe weet wat ze voor niet was de crisis dan? Nee, nooit. Dus iedere week wat in het pakket zit, is eigenlijk wat we per week binnenkrijgen. Nu ben ik vrijwilliger en nu denk ik, potverdomme, ik ga een meevallertje, die voedselbank wil ik toch wel ondersteunen. Is dat mogelijk dat ik als vrijwilliger zeg, nou luister, ik ga een hoop goederen, of ik ga een hoop spullen wat ik niet meer nodig heb, kan ik die ook heen brengen? Jazeker, alles is welkom. Elk voedselproduct wat hier binnen wordt gebracht, dat wordt gewoon mee verdeeld in de pakketten. Ja. En soms zijn er mensen die gewoon met 1 of 2 boodschappentasjes binnenkomen lopen. Van ik had wat geld over en ik heb het omgezet in voedsel. En daar zijn we blij mee. We hebben hier een mevrouwtje die komt 1-2 keer in de maand, komt ze zelfgemaakte jam brengen. Die heeft schijnbaar een grote moestuin. Ja. En die zeggen altijd van, dit is mijn sponsoring aan de voedselbank. Ik sponsor de suiker en het werk. Ja. En ik maak voor jullie mensen allemaal een lekker potje jam. Dus kijkers, wenn dit nu ziet en er denkt van, ja, ik wil er ook mijn steentje aan bijdragen, dan huurde hij van het Hanny dat eigenlijk hij alles welkom op is. En bij deze wil ik daar ook een oproep aan u allemaal doen om, wanneer je het had, wanneer spullen had, of wanneer eisen had, of wanneer een bijdrage wilt doen. Ik zag aan de eind van het programma nog wat er terecht kunt en wat het adres is, dat er de spullen hij kunt afgeven. Wenn ik dat nu zo huur, Harry, wens toen nu die ideale pakket zou kunnen samenstellen, wat zou ze het liefste hier draaien? Ja, ik ben content met een stukje vlees en dat kan zijn een spekklap tot aardappeltjes en sla. Voor mij was dat voldoende, maar ik zeg altijd, Han en de mensen onder op de vloer, die stellen het pakket samen. En ik hou een beetje in de gaten of het ook wel mogelijk is. En Hanny, wat zegt u dan? Wat is voor die het ideale pakket? Wenn ze nu zou zeggen van,
Ja, dat vind ik nu ideaal om uit te geven. Wat houdt ze dan het liefste erin? Zelf vind ik producten als aardappelenpuree heel interessant, omdat mensen dat ook even in de kast kunnen laten staan. Op het moment dat ze het echt nodig hebben, met een beetje water, een scheutje melk erbij, hebben ze dan toch aardappelenpuree. Pot- en blikgroenten zijn natuurlijk Heel ideaal. erg welkom, omdat ze lang kunnen bewaren. Dat is ook voor mensen, het gaat ook niet over de datum. Ja, en wenn we nu over de datum hand, nu kunt ze op het punt. Nou, Harry had me al gezegd, wat ik zelf niet eet, kun je gewoon niet in het pakket doen. En ik doe niks en dan kun je niks in de pakketten waar de datum niet goed voor is. Nou, het heeft niet zozeer met de datum doen als met want een TRT-datum. Hij zegt het eigenlijk, tenminste houden tot. Maar als ik een blik groente heb en er staat op TRT 12/10/2012... En dan durf ik hem die 2013 ook nog uit te geven. Want zolang de verpakking niet beschadigd is, durf ik het nog uit te geven. Mitsien er natuurlijk ook geen melkproducten en dergelijke meer in zitten. En nu had ik begrepen dat er ook kleding kan worden afgehaald en andere zaken. Wie gaat dat nu? Die spullen werden hij ingepakt, dat pakket werd fertig gemaakt. Ik kan nu voor vol staan, die 10 pakketten gaat naar Vols. In Vols is een uitgiftepunt, waar die lui wat dat nodig had, dat kunnen afvoeren. Nu kom ik in dat uitgiftepunt, dat is ook een kleine locatie, daar stond die pakketten. Is er ook voor die lui dan het anders? Wenn dat nu bijvoorbeeld in kunnen en zegt, God, mijn kind moet nu weer naar een school, dat is uit de jas gegruid. Het had een nieuwe jas nodig. Kan ik dat ook voor bij u zeggen? Of is er ook het in dat uitgiftepunt waar ik kleren kan pakken? In principe is het zo dat alle mensen de eerste woensdag van elke maand naar de Landgraaf mogen komen. Daar hebben wij dan de hele dag een uitdeeldag. En dat houdt dan in dat ze gebruik kunnen maken van de kleding, speelgoed, huisraad. Kunnen ze allemaal uitzoeken. Ja, vaak hebben we hier wat bedden staan, kinderbedjes, kinderstoeltjes. Wat de mensen ons brengen, dat wordt uitgedeeld. Mocht het echt heel moeilijk worden om tot hier te komen, zijn we altijd bereid om een regeling te treffen om op een andere dag te komen als we mensen vervoer kunnen regelen. Ja. Dus we zijn wat dat betreft heel flexibel. In de periode dat mensen bij ons gebruik maken van de voedselbank, proberen wij ze ook op alle mogelijke manieren te helpen. En soms gaan we daar misschien wel eens een keer te ver in. Ja. Maar ja goed, onze trots is het dan ook weer als een gezin zich bedankt voor het voedselpakket en weer zelf op zijn eigen benen staat en verder kan gaan met zijn leven en ons niet meer nodig heeft. Ja. Toen wil ik de kijker nog even een inzicht geven in het feit van wie drient dat heet. Dat drient allemaal op vrijwilligers. Welke nu komen hij? Wie helpt u allemaal? Nou, we hebben dus een sponsoractie. We geven sponsorkaarten uit en dat houdt in dat je sponsor kunt worden voor €4 per maand. We hopen natuurlijk, want er staan 3 bedragen, dacht ik uit mijn hoofd te weten, €4, €10 en €25. Maar ja, je kunt het bedrag eigenlijk invullen wat je zelf wil. Dat wordt dan maandelijks overgemaakt naar onze rekening. Nou, en daar betalen we dan de onkosten van. Harry, du moet er een groot hart zijn, wil ze dich hoeveel dagen per week voor inzetten? Ik durf het bijna niet te zeggen. Ik zie het. Het zijn er 7 dagen en 24 uur per dag. Ja. Alle 2 zijn er bezig. Hoeveel vrijwilligers zijn er? Op het ogenblik 90. 90. Wat zijn dat voor u? Zijn dat lui die zelf in zo'n situatie zitten? Of zijn dat lui die geen baan hebben? Of zijn dat lui die, ik noem maar een schet jeugd, wat een taakstraf moet? Dat kan ik me ook voorstellen dat die heel goed werk zouden kunnen doen. Ja, een gedeelte van de mensen hebben dus taakstraf. Wij noemen dat onze losse vrijwilligers, want die zijn gewoon een aantal uren hier. Wij zijn blij met de extra handjes die ze hebben. En we hebben een vaste kern vrijwilligers die dus hier spontaan zijn komen binnenlopen van, ik vind het een goed project, ik heb wat tijd over, ik zit me thuis te vervelen. Want op zo'n dag wie u, ben de pakketten werden samengesteld en die eruit moeten, met hoeveel man ben je daar bezig om de kijker een indruk te hebben? Nou, ongeveer 25 mensen die hier nu actief bezig zijn vandaag. Sommige mensen werken tot 12 uur, anderen werken tot 2 uur, sommigen werken tot 4 uur, anderen blijven tot 2 naar huis gaan. Hier is eigenlijk altijd werk. En iedereen die denkt van, ik heb nog wel wat energie over en wat tijd te besteden, die kan hier in principe zijn draai vinden. Ja, lieflu, wender dus zaad van die voedselbank, dat is toch iets wat beslist nodig is, wil ik erop wijzen dat er op de website van www.voedselbanklimburg.nl donaties kunt doen. Daar kunt een eenmalige donatie doen, daar kunt een maandelijkse giften geven en daar kunt ook zelf zeggen, hey, aan de Voltastraat 20 in Landgraaf, ik kom spullen brengen. Ik zou zeggen, Hanny, hartelijk bedankt dat du mich met de Harry op dit indrukwekkende project, dat mag ik toch wel zeggen.
Ik ben er bijna emotioneel van. Dat toen hij has willen ontvangen. En ik zou zeggen aan de kijker, ik hoop dat ik het een indruk ga kunnen geven van wie heel dit hij allemaal nodig is. Wie heel 3 vrijwilligers hij nodig zijn die dat werk hij allemaal verrichten. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Geen Krijtland Culinair, maar ik denk dat ik met dat programma net zoveel indruk heb gemaakt. En ik zou zeggen, bedankt voor het kijken en bis de nächste keer. In ons volgende item praat Henk Kroeze met een van Limburgs laatste troubadours, Jos Meesen uit Euverum. Jos Meesen viert dit jaar zijn 40-jarig jubileum als troubadour. Ze zijn van een bijna uitgestorven soort, de troubadours. Een van hen woont in Euverum en zit al 40 jaar in het vak, door Jos Meesen. Zijn muziek klinkt Keltisch, maar zijn liedjes zijn op en top Limburgs. Ik was me wel bewust van de schoonheid van het Limburgse landschap, maar dat het zo diep in mijn genen zit, dat was ik niet. Want ik ben nu op een gegeven moment in 1981, ik kan me herinneren, dat was op een augustusavond, een zondagavond, rond 7:30. En ze hadden me van de Veldeke, Krink en Mameles, hadden ze me gevraagd om een partij wetten, in Zaalslenter, om daar Limburgse liedjes te gaan zingen. Ja, wat koos ik van Limburgse liedjes? Dat was gewoon als Limburg is, Logende Klokken en dat soort dingen die ze wel eens zong, zo bij het Nederlandstalig waar ik destijds deed. De vorige op een avond van Gebrogenhoed, waar ik toen woonde, door Volender, Kunder, de berg op, door Ubaksberg, hier richting Trentelen. En na de eerste bocht, ik geloof ze niet, maar dat is echt waar, heb ik de auto moeten stilzetten. Want het begon me spontaan de tranen uit de ogen te lopen. Hier stak ik weer op en dat zeewegje. Ik kost niet weer rijden, echt niet. En ik kreeg koude rillingen, die begon echt hierboven in de kruin. En die liepen me zo langs de ruggenstrang af. Bij optreden zeg ik dan, tot in de batsen en terug. Maar dan geloven jullie me gaan niet meer, maar dat moeten ze zelf weten. Maar dat is echt min of meer een spirituele ervaring. Het was juist of God tegen mij zag van leven hier, laat ons Limburgs blijven. Dat kreeg ik zo ingegeven. En nadat ik dat optreden heb gedaan in een partij, en dat was heel goed. Dan heb ik diezelfde nacht dat liedje geschreven, wat ik zo meteen kon zingen. Dat is leven hier, laat ons Limburgs blijven. En dat bestaat uit oude Limburgse woorden. En dan heb ik een ludiek gebed is het eigenlijk. Geef ons de kriebeldruk om ons weer eens te tuinen. Laat ons weer schmoezen, zonder al dat lege schijnen. Geef ons de bessemdruk en ook de schotelsplak. En zelfs het juske hoe me de gezetloos op het gemak. Geef ons de verkedruk en Limburgs appelmoos. En ook het verken of het breer hoe me doorgaan koos. Laat ons geveld weer zeggen en geef ons weer ons heim. Want alleen daarin blijft ons lieske Franske trui. Leven hier, laat ons Limburgs blijven. Laat het weer eens zijn wie in het begin. Want als die in dit landje is geboren, hebst in alle schalle geine zin. Laat ons Limburgs zijn en laat ons weer begrijpen. Geef ons de spraak weer terug van vroeger Limburgs kind. Laat onze moederstaal nu eindelijk terug opriepen, zodat vier weer in zich Limburgs zijn. Hoe zijn ons krootsen en ons haleweg gebleven? Zijn het weert wie keveren en koolfgans verdwenen? Je hebt mij aan tankeldraad allang niet meer gepitcht.
Ik wou zo gern nog eens ergens tussenuit geprutst. Leven hier, ik weet de tijd die moet vergaan. Maar laten we dan ons eigen Limburgs toch bestaan. Leven hier, dit is geen kwezelige meermal. Maar ik wil nog Limburgs kallen in de hemel. Och, leven hier, laat ons Limburgs blijven. Laat het weer eens in wie in het begin. Want als die in dit landje best geboren, op steenhollisch kalle geine zin. Laat ons Limburgs zijn en laat ons weer begrijpen. Geef ons de spraak weer terug van het vroeger Limburgs kind. Wir hebben ons het dialect kapot gereden. En ons van angst de hoze vol geschieten. Ja, dat was een liedje, Jos, in het Limburgs natuurlijk, hè, maar du zegt van, toen ben ik Limburgs gaan zingen, zag ze eerst. Du zongst oorspronkelijk in het Hollands. Ik heb de eerste 10 jaar dat ik troubadour was, heb ik gans in het begin ook Engels gezongen. En met trouwmissen en dat soort dingen. Maar toen heb ik gedurende het jaar of 10 heb ik alleen maar Nederlandstalig liedjes geschreven dan. En ik zong wel eens een Limburgs liedje, daar gaat het niet om. Wat waren dat voor liedjes, die Hollandse liedjes? Nou, dat waren zelfgeschreven protestliedjes vooral. En dat is eigenlijk begonnen met nummers van Boudewijn de Groot, Miel Kools, Bob Dylan en zo gaat, wat ik dan in het Nederlands vertaalde en dat soort dingen. En ja, goed, van de eind kwam het dan weer. Ja. En toen ben ik Limburgs blijven zingen. En dat doe ik nog. Wat niet wil zeggen dat ik geen Nederlands meer zing, want ik zing nog wel lekker in hotels en dat soort dingen. En dan voor Hollandse hotelgasten en dan moet ik ook een Nederlandstalig repertoire hebben. En ja, en dat is vanaf dat moment heb ik me daar op zich gedaan gedaan. Moesten eigenlijk allemaal nu liedjes gaan schrijven met veel met. Dat ging hartstikke goed. En sinds die tijd zijn de optredens stormen naar hand toegenomen. Want ik wat hoog voor optredens, ja, gans Nederland en Vlaanderen zou ik doen, maar dat was 1 of 2 keer in de maand. Maar dat ging op een gegeven moment, wie Limburgs begon zingen, worden 3, 4 optredens per week. Dus morgen ben ik aan huis kom, zorg die naambordje aan de deur hangen en daar stinkt onder een liedjesmaker. Liedjesmaker, ja. Is dat wat ze dich neemt? Ja, dat moest ik nemen. Ik kan mezelf wel troubadour nemen, maar dat weet iedereen. Iedereen die mij kent weet dat ik een troubadour ben. Dus ja, god, wat doe ik? Ik maak liedjes. Dus ik maak muziek, maar ik kan slechts zeggen muziek, maar ik vind liedjesmaker gaat meer Limburgs. Dat ze dingen inspiratie had uit het landschap om ons heen, dat is duidelijk. Zijn dat ook de thema's die iedere keer terugkomen in die liedjes? Ja. Heel dik wel, joh. Als ik over Limburg heb, dan ontwikkelt zich dat vanuit de inspiratie van wat ik kreeg door het landschap waar ik in zit op dat moment. Als ik thuis ben, zit ik in een ander landschap. Dan zit ik meer daarboven in de bulles. En dan maak ik ook gewoon eens liedjes over leefde en aanverwante dingen wat veel andere artiesten alleen maar doen. Maar ik heb ook leefde voor andere dingen in het leven. Dus alles wat met leven te maken heeft, of dat nu dieren zijn of een landschap is, alles heeft wel een mogelijkheid om daar een liedje over te schrijven. Als de juiste inspiratie daar is. We kunnen een ander liedje luisteren, dat gaat over de leefde, hè? Ja, dat gaat over de leefde. Ja. Op een Iers-Keltische manier een beetje. Dus is Iers-Keltisch, de muziek wat zich maakt. Is dat Iers-Keltisch, is dat folkmuziek? Het is folkmuziek, sowieso. Dat veel van wat ik ook in het verleden al gedaan heb, dat is ook een soort folkmuziek, ja. Maar ik ben heel erg geraakt door Iers-Keltische muziek. Ik moest ook een keer naar Ierland, ik ben daar ook geweest. Want als ik Ierse muziek hoorde, een Iers landschap zocht, dan kreeg ik juist hetzelfde hennevel als wat ik van het Limburgse landschap kreeg. Ja, fantastisch land. En ook die muziek, het gaat speels, gaat oers, dat soort muziek kan ze ook alles uitdrukken. Hoe jij zit liedje over gaat luisteren? Al wat ik me wens, ving ik in dich.
was let's nog niet wat mij zou overkomen. Ik zocht nog uit, maar was nog niet goed wat. Die lijkt en verlangen, wij moest die dan vervullen. Maar nu en ik toe wist dat leven schalt. Zo wie de Maas struimt door Limburg, zo struimst du door mijn oren. Want dat ook schat, dat hebst du aangelegd. Ik houd vandaag van dik, zal morgen nog meer van dik houden. Want al wat ik mij wens, vind ik in dich. Ik hou niet gedacht, dat die vlam nog zo kon brennen. Du best voor mij de schoonste therapie. Er is geen psycholoog, die mij zoveel vreugd kan brengen. Want du best mijn praktijk en theorie. Zo wie de Maas struimt door Limburg, zo struimst du door mijn oren. Want dat ook schat, dat hebst du aangelegd. Ik houd vandaag van dik, zal morgen nog meer van dik houden. Want al wat ik mij wens, vind ik in dich. Du bist mijn zonnelicht, dat sterke aan de hemel. Met ogenstralen zacht in die gezicht. Als ik zo naar die kijk, komt vanzelf weer dat verlangen. Kreeg het uit en komt weer het gedicht. Zo wie de Maas struimt door Limburg, zo struimst du door mijn oren. Want dat ook schat, dat hebst du aangelegd. Ik houd vandaag van dik, zal morgen nog meer van dik houden. Want al wat ik mij wens, vind ik in dich. Zo wie de Maas struimt door Limburg, zo struimst du door mijn oren. Want dat ook schat, dat hebst du aangelegd. Ik houd vandaag van dik, zal morgen nog meer van dik houden. Want al wat ik mij wens, vind ik in dich. Want al wat ik mij wens, vind ik in dich. Denken dat ze eenzaam is
omstandigheid toe, was ze niet voor mogelijk is. Ja, luister, ik denk dat dat eerder richtige Limburg goed het hart gegrepen is. Want Jos Zink uitleefde voor zijn omgeving, voor zijn dorp, ook voor zijn kinderen. Want dat was vanavond geweldig om zijn verjaardag hier samen met zijn kinderen op de bühne te mogen vieren. Dat is fantastisch. Ik denk dat Jos een geweldige spiegel voorhoudt. Vaak zoekt voor het wiet en gewoon voor ook heel wiet, terwijl het goud aan onze voet ligt in onze eigen omgeving. Daar waar de wind de naam kent. Daar was ze thuis best, daar was ze familie hebt, waar ze gebonden best, geboren en getogen. Daar ligt een hart en daar ligt ook de gevoel. Non de Jude is alweer zoiets. Wat ben ik een nacht? Wat ben ik in de war? Ik kom onder de kap. Non de Jude is alweer zoiets. Wat ben ik een nacht? Wat ben ik in de war? Ik kom onder de kap. En dan is het nu tijd voor ons laatste programma. De leerlingen van 3 en 4 VMBO hebben samengewerkt aan het project Overbruggen. Kom, laten we eens samen kijken. Ik zit hier bij het Sofianum in Nieswiller met een aantal jongens die op het moment aan het schaften zijn. Ze hebben heel werk, want ze zijn bezig met een project dat gaat over bruggen bouwen. We zijn heel erg benieuwd en we gaan samen eens kijken wat ze allemaal gedaan hebben. Wie is er nu op het idee gekomen om dit project te starten? Nou, we zijn begonnen met dit project omdat de keuzemogelijkheden van de leerlingen in het verleden waren naar een speciale afdeling toe, metaal, elektro of bouw. Maar dan bleek dat de leerlingen soms wel eens verkeerd hadden gekozen. Dat ze zouden kiezen bijvoorbeeld voor een beroep wat ze leuk vonden, omdat opa dat ook of dat pap dat ook. Maar op het moment dat ze hier bezig waren met het beroep, bleek het toch niet precies hun ding te zien. Dus hebben we hier met de docenten van de afdeling techniek bij elkaar gezeten en die hebben gezegd van we van ons een gezamenlijk project gaan maken. En dan gaan 4 wel eens kijken wat voor de leerlingen eigenlijk wel goed zou zien. En middels het bruggenproject komt dat heel goed uit. Leerlingen hoeven nu op leerjaar 2 alleen nog maar voor techniek te kiezen. En hier op het Sofianum in Nieswiller kijken we dan welk beroep, welke afdeling dat voor hun daar geschikt voor zou zien. En dat betekent dat de leerlingen in eigen groepjes zitten en werden door de docenten begeleid om een brug te ontwerpen en te bouwen. En daarin moeten ze beton hebben, daar moet ijzer in zitten, er moet elektriciteit in zitten en hout in zitten. En vervolgens, als ze daarmee bezig zijn, dan gaan de docenten weer kijken van welke leerling is nu met welk product het meeste bezig, waar geeft ze de meeste aandacht naar uit. En dat is dan het teken dat de voorlever met hout werkt, als bijvoorbeeld met metaal. En dat werd dan al een beetje het idee van, dat is de keuze voor de leerling. Daar gaat dan zijn interesse voor het beroep naar uit. En voorziet ook dat de leerlingen nu een keuze maken, waarin dat ze blijven. Het is makkelijker nu op deze manier om een keuze te maken en voor ze techniek te behouden, maar ook binnen hun keuze te behouden. Welk onderdeel bekijkt u voornamelijk? Ik ben docent elektrotechniek, dus in eerste instantie zou je zeggen van ik kijk alleen naar datgene wat met elektro te maken heeft, maar dat is het natuurlijk niet. We kijken naar de manier waarop of dat ze samengewerkt hebben binnen de brug. Van begin af aan de bruggen opgebouwd hebben. Dus het allereerste ontwerp, hoe komt een ontwerp tot stand, waar moet ik dan aan denken. Dus dat zijn eigenlijk een hele hoop dingen meer als alleen maar een beetje elektro. Nou, ik geef metaaltechniek
En dus alles wat met metalen constructie, verbindingen en dat soort dingen te maken heeft, daarvoor komen ze bij mij in de afdeling. Dus ik neem aan dat dat niet meteen het is wat ze nodig hebben als ze beginnen met het bouwen. Nou, het begint natuurlijk met fundamenten maken en zo groot de bouw van de brug. Uiteindelijk komen ze bij het liggend gedeelte, zeg maar, wat de overspanning moet maken. En dat wordt voor het grootste gedeelte van metaal gemaakt. Als we zo rondkijken, dan zie ik leerlingen die zijn al begonnen met lampjes aanleggen en sommigen moeten dat nog. Is daar een bepaalde volgorde in? Nee, daar zijn ze vrij in om dat te kiezen. Alleen moeten ze wel van tevoren al een keuze maken waar ze de lampjes willen maken. En afhankelijk van het bouwen van een brug komen ze tot de ontdekking van hé, ik kan niet verder, ik moet eerst zorgen de lampjes erin komen. Sommigen waren zo slim, die kwamen er pas achter nadat ze de zaak zover klaar hadden. Dus toen moest er, ja, je hoort het. Dus dat betekent dat er naderhand weer even wat afgebroken moet worden, maar beginnen we weer even opnieuw. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat de meesten wel al heel veel weten van lampjes aanleggen en zo als ze komen. Op het moment dat ze komen eigenlijk nog helemaal niks. Dus het is soms een beetje uitproberen van wanneer gaat het wel, wanneer gaat het niet. Maar we proberen dat met een vrij eenvoudige instructie ze de eerste stappen bij te brengen. Wat moet je nu wel weten en wat moet je niet weten. En dan kunnen ze al vrij snel zelfstandig aan de slag. En ze krijgen natuurlijk alle hulp die ze nodig hebben. Nou, dit was het dan alweer. Ik hoop dat u het leuk vond en bedankt voor het kijken. Als u eerdere uitzendingen van ons wilt bekijken, ga dan naar www.omroepkrijtland.nl. Tot ziens!